mij afnemen, Andrew. Doe niet mij afnemen. Oké, dat is genoeg. Ik record je. Nee, Andrew, delete het alsjeblieft. Andrew, hou op. Andrew, alsjeblieft. Waar je mijn phone staan? Die zie je. Ja. Nee, daar moet onder is. Stand, Emma. Peace. Stop, my lady. Mag ik nog comedy? Mag. Precies. Ja. Ik word niet happy voor. Als ik moet niet meer komen, ik word een murder van de Mag je mijn phone? Op. Peace. Zie peace. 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 Hou op. Peace. Hou op. Wat doe mama? Op is mijn phone. Wat lijkt het doen, Andrew? Wat doe maar? Ik kijk zo toe goed, Andrew. Kom. Wow, wat is hier? Oh, kan je zien? Kan je zien? Kom. Ik ben verslaafd van je phone. Op is mijn phone. Maak je verslaafd. Op is mijn phone. Je gaat niet Drive CX nee? Opline bij je app. Wat is Drive CX? Die je net wijs. Ik weet. Wat is dit? Is het? Die je net wijs. Begin om de klok. Ja. Die je net wijs. Ik weet dat game. Nee, drift game. Hè? Nee, dat is niet zie die drift game niet. Oh, excuse. Zie die drift game niet. Excuse. Nee, zie die drift game niet. Zie, Oh, je gaat niet Drive CX opline. dit is mijn phone. Zo, Maar ik je gaat kan. niet Drive. Ik kan. Ik kan. Je gaat niet kan. Drive CX. Ik kan. Je gaat niet. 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 Ik kan. Broskoot hier. Drive CX op. Dit is mijn phone.